In Hollem is het Wesservier. Het Spiekerdwarp is waarom. Voor de 34e keer sla Ben uit het dorp de handen in een oor om te timmeren, zaagjen en te bouwen aan de mooiste hutten. En ook het zamelen van het beste hout is een wichtig onderdeel. Correct is de houtoorlog geweest en dan was dus al je pallets en alles hout verzamelen voor die hut en dan van de hut bouwen. Gewoon goede planken die gewoon een hut binnen zodat ze het stevig is bouwen. Want zit er een verschil in? Of? Ja, de een ben wat verrot en de oren ben mooi. Dus. Een soort band kwam goed voorbereid. Ze hien haar een eigen ark en ek water goed op de veilige sled. Ik doe het al een keer hier. Dus deze keer ga ik net mijn blitten handen. Van de speakers en de splinters en zo. Dat is wel handig om lekker handschoenen aan te hebben. En het is gewoon superleuk. Nou, wat er voor mij heel speciaal is eigenlijk dat het droegen wordt door de mierskip. En dat is van jongs of aan. Al mooi dus. Ik ga als bij mooi dienen. Ik zit hier toen. En nou, ben we begeleider geweest. En nu zitten we in bestuur. Dat je nou al zo vaak meidien gaat, wat is nou het leukste? Ja, de gezelligheid denk ik wel. En sowieso waanzinnig te doen, dan is het echt gewoon heel gezellig. Dat is een groot feest en dan was verkleed. En dat is wel gewoon heel leuk. Het Spiekerdwarp begon in 1991. Het was doel opzet om band die net op vakantie gang te vermijden. Wat liedskalig begon is tjinwurdig net meer uit het warp wij te tinken. Wij doen dit omdat dit Hollem is. Dus het is net eens een issue met Oostertwan. Dit is gewoon Spiekerdwarp en dat bleef ik zo. Dus ja, daarom. Maar je kiest er net voor om bijvoorbeeld luchtkersenstijl te zetten, maar spiekeren je met je hand. Ben houden van dwam. Ben willen ondergang.